Met deze fietsbel is het 3 jaar geleden allemaal begonnen. De studenten Leonard Bal uit Oost-Soeburg en Peter Keim uit Vlissingen bedachten de bel voor een schoolopdracht. Inmiddels is het studentenbedrijf een heuse onderneming met een echte omzet. In 3 jaar tijd sleepten ze 2 ton binnen. Zoals je misschien kunt zien staan we hier in een garagetje bij mijn collega thuis. We hebben nog een garagetje in Soeburg, bij mijn moeder in de winkel. Ja, het wordt gewoon eigenlijk veel te groot, dus we zouden wel heel graag naar een grotere locatie. We willen een mooie loods waar we alles bij elkaar hebben. In de garage in Vlissingen maken de jonge ondernemers zelf de fietsbellen. Hier in Oost-Soeburg maken ze in een naaiatelier een nieuw product, een zadelhoesje. Ook daarvoor zijn ze niet te beroerd om zelf achter de naaimachine te kruipen. Je moet er wat voor over hebben en ja, de grote naaimachinefabrikanten, dat zijn ook gewoon altijd mannen, dus ja, daar hou ik me dan maar een beetje aan vast. Leonard en Peter kenden elkaar al voordat ze met de schoolonderneming begonnen. Vriendschap is dan ook het geheim van hun succes. Precies, want als je dan een avondje bel hebt geplakt, dan kan je daarna nog een biertje drinken. Proost!